Voor band tussen de 6 en 15 jaar worden trainingsdagen organiseren. Als 60 band binnen de oranje 3 dagen in de Wattenlijn terug de Duitse club. Nou, ik was zo ver, maar nu wel. Nu echt meer, ja. Dat wel, ja. Ik ben ook voor PSV, voor Heerenveen, Heracles en Schalke. Het is een reisbare afstand. En zij willen zich laten zien door het echt mee te maken. Hè? Dus niet alleen online in te zetten op filmpjes op Facebook en noem maar echt de kinderen mee te laten maken wat Schalke is. Zodat ze misschien wel fan voor het leven blijven. Je wordt weer de laatste training in Wolvergeer. Juster mochten de voetballertjes een dag in het stadion in Gelsenkirchen zien. Met ze gewoon spelers van de selectie zeggen. Ik weet alleen de namen niet. Zo goed. Embolo, de keeper, een paar trainers en voor de rest weet ik niet meer. En de keeper. En verder weet ik niet meer. Ja, op de namen moeten ze misschien nog even oefenen.